naar een nieuwe Pink Royal. Na een geslaagde eerste editie vorig jaar zullen een aantal verenigingen ook dit jaar weer gaan samenwerken om een fantastische avond te organiseren. Maar naast het feest mag u van het Roze Huis nog meer hard werk verwachten. Dankzij de vele vrijwilligers en ons gedreven personeel zal er een onthaalteam klaarstaan voor wie een luisterend oor nodig heeft. En in het nieuwe pand, vlak naast het oude gekende pand waar we ook blijven, kijken we samen met de vrijwilligers van de Holy Bibib uit naar een nauwere samenwerking met Verschil, dat zijn hebben en houden in kartonnen dozen heeft gestopt en ons hier komt vervoegen. En ook de samenwerking met Savaria mag dit jaar nog intenser worden. Er zijn dan ook nog heel wat uitdagingen voor Holibi en Transgender Vlaanderen. Met het suïcidepreventieproject dat nu aan zijn tweede werkjaar begint, proberen we mee een antwoord te bieden op de problemen waar nog zoveel Holibis en transgenders mee worstelen. We moeten blijvend aandacht hebben voor kwetsbare groepen, zoals de vele Holibi en transgender vluchtelingen die hier een veilige plek zoeken. Het is een groep die vaak te maken krijgt met uitsluiting op verschillende vlakken. En mijn wens is dat toch minstens wij tonen dat we begrijpen wat het is om er niet altijd bij te horen. En dat toch minstens wij tonen dat we weten wat solidariteit is. Dat 2016 een warm jaar mag worden. Met heel eenvoudig een beetje meer liefde en wat minder nijd. Het Roze Huis wil jullie ook graag uitnodigen om zelf een wens te formuleren voor het nieuwe jaar. Ons team heeft alvast voor een liefdevol kader gezorgd. Er staat hier naast mij een bed. En je kan alleen, met 2 of met meer, wij hebben daar helemaal geen taboes rond, kan je in ons bed nestelen. Je kan jouw droomwens voor 2016 opschrijven, een foto nemen van jezelf in ons bed of met je wens en je kan die delen met de hashtag Rozehuis 2016. Ik wil jullie bedanken voor jullie komst en maak er een mooie avond van.